Hop, zet door wij dat. Smaak het in mijn inkt. Dan doen we er even een papiertje in. Denk er even om Jan Kerel, want nu beweegt er, ja? Nu machine wordt hier opgestuurd. Hij wordt daar een beetje dieper. Ja? Ja. Nee, dat wel. Nou, dat weer even lekker knallen. Ja, nou, nu krijgt de naaihek, hè. Maar van alle vaklui hier in het museum ben je al wel de loerste. Zoek het wel? Ik weet het net, ja. Ja, ik het meeste lawaai. Dat zal ik wel net, hè. Deze machine draait 4 gram. Dat houdt in voor een pot thee. Dan gaat het filtreerpapier, gaat hier de machine in. Snapst je wat dit apparaat doet? Ja, wel een klein beetje. Hij verdeelt hier de thee. Die wordt verdeeld in allemaal kleine hoeveelheden. Dat komt hier weer bij elkaar. Eerst moet hij eerst door zo'n groot ding door. En dan zit in elk gleuf 4 gram thee. En dan moet je zo op elkaar, moet je het zo niet, moet je weer vastmaken. Dan snijd je hier het touwtje door. En daarna moet je nog wat doen. En daar zitten dan ook nog stickertjes. Het theezakje gaat over de kop. En dan zijn ze klaar. Nee. Ja. Wat ben je hem ontwang? We maken een haakse lijn. Ja. Kijk. Waarvoor? Daar, in. Ja. Met deze. Wat heb je nou tekenen? Een klok. En hoe leuk is dit? Heel leuk. Is dit wel eens jij erin? Nee, nog niet. En is het nooit moeilijk? Ik vond het wel een beetje moeilijk. Goeie, Goeiedag. wat ben je aan, man? Nou, je hekmootje. Juist. Dat moet dus even op tijd, hè? Waar het alles eruit dondert. Ja, nee, dat moet al je wat vervangen worden. Dat is al van al joch naar 60 zit het er al je op de oude hout. En dat is nodig om vervanging daar. Dus je bent wel erg handig. Dat zei ze, ja, tenminste. Ja, ik heb vroeger het timmer vaak dingen. Nu ben ik al een goede 30 hier bij het wetenschap, dus dat komt mooi uit nou. Mooi de hekken te maaien. Ja. Maaien er een mooie broek van je. Ja. En Justine, wat alleenig. En wat denk je dan aan? Gewoon een vrouw. Ja. Nee, ja, je bent altijd een praatje zeggen je. Van nou, dat kan ik je misschien gedienen. Krijg ik het net, val koor. Ja, dan maak je wel wat over. En En hij wat een leuke vrouw? ik heb een prachtige leuke vrouw. Alleen ze best zo vrij het joer. Ja, dat is heel nodig wel zeggen, denk ik. Ja, dus dat is hoe het al staat. Dat is hoe het al staat, denk ik. Nee, ik ben echt tevreden met haar. Hoe zie ik zo lang een skop, jongen, maar bereiken die. Zo ben er wel meer die zeiden van nou, juist maar om Noord. Ja, nee, best tevreden.
Ben je dan ook heel romantisch? Ja, nou, ik ben een heel romantisch man, maar ja, goed. Maar op zijn tijd al eens even kennen, net. Oh ja, dat wel. Ja. En hoe gaat het dan? Hoe het dan gaat? Ja, nou ja, goed, dat kan mijn blik in eigen al genoeg wezen. Hè. Dat hoeft net uitgebreid, vind ik zo. Hè. Nee. Oh, een bosje rozen kan je dus net aankomen of zelf. Ja hoor, ja, mijn vrouw die zei wel vaker van, ik vind het ook wel mooi om een bosje te krijgen. Dat, Toch wel? ja, toch wel, ja. ja. En komen er ook grote klanten bij jou die iets goed te maken hebben? Zeker. Nog steeds dat net al hier, maar ja, gewoon wel natuurlijk. Dus die klanten houden er zeker bij. Ja. Hoe herken je die? Hoe herken ik die? dat weet ik niet. Maar dat maakt het nog gezegd al, hè? Blauw weg. Blauw. Een blauw, hè? Ja. Maar beginnen ze er wel eens op bij jou? Van wat ik nou wat hier heb, maar ik wil ook nog binnen. Ja, we hebben wel eens klanten onder de balie die zeiden van, ik ga je wat goede maken, dus ik maar wat moois had. Dus ja, die houden er wel tussen. Ja. Nou, heel enkel vraag je er ook wel op trouw en dan werk je ook wel een beetje nieuwsgierig voor jou. Dus, maar ja, goed, vaak is het privé, dus dan mag ik net dat je hebt op in. Maar, Nee. maar ja, goed, het is maar correct hoe de klant, soms zei de klant het zelf ook al van, nou ik ga dit en dit in. Wat dan, bijvoorbeeld? Nou ja, het toch wel vaak, met de familie of met de vrouw, of, ja, dat gebeurt al wel. Nou, net precies waarom, maar ja. Maar, ja. Nou, mooi dat de bloemen binnen, hè? Dat is heel mooi dat we blond zijn en dit dat wij goed met je kennen. Ja, zeker. Ja.